heb ik, een Jobbik. En ja, dit verwacht ze dan niet echt. Dit verwacht ze in de stad. Wat blief? Mogen we niet binnenkomen? Ah. Een tas koffie? Ja, daar heb ik niks op. Goedemorgen. Goedemiddag. Ik ben anti-televisie. Ik ben, ik ben geen alleen boef, maar De bus kan alleen boef. ik maak u 3 tassen koffie en een warm voor vandaag. En verder geen commentaar. Geen oké? commentaar. Oh, wat jammer. Nee, dat moet ik niet snappen. Ik ben anti-reclame, want ik heb genoeg werk en ik wil niks meer doen. Kom dat zin de men niet voor moeten hebben. Het is godverdomme een van de leukste kapsalons van Limburg en dan is je goed gemikt. Ja. Ja, ik ben Maar ik geloof er niks van. Kijk joh, ik vlieg het werk net af, dus we doen Oh, maar daar is wel tijd om koffie te zetten. koffie maken we, ja. Oké. Hoe lang zit ze al hier? 15 jaar. Nou, zo gaat het gesprek en dan is het klaar. En Als ze dan nog een zak houden, zijn we van tevoren kunnen share aan alles. Hè. Ik heb een beetje de boel opgelapt. Ik de Indiaan hier nergens aan. ja, is de Indiaan ook Hij is kloor? nu aan het werk, dus dat kent sowieso niet. Hij is tussen de werktijd. Want dus die zit hier eigenlijk illegaal. Ja, als hij de baas weet dat niet. Dus ja. Serieus? Dan zeg ik, ben even weg. Ik heb dat. Al door hem zit er niks. Dan moet gewoon maar uur Alex. Het gesprek best wel altijd op de televisie. Ja, we hebben een behoefte zo aan dit. Maar is het... Dat is binnen Kloor, Alex. ja, dat moet je eigenlijk net vragen, ja. Wat hè? Is het kloor? Nee, dat is dus niks, weet ik niet, denk ik niet. Die gaan ze zo in de boete sturen. Hè. Maar komen hier ook mensen die zich laten scheren? Nee, dat doen we gewoon niet. Ik heb er geen tijd voor. Al zo? Ik dacht dat ik dat wel zo stond. Ja, dat was wel wat bij, maar dat is te weinig animo voor. De Limburger wil heel weinig geld betalen voor hier de luxe en dat kent helaas niet. Share kost ongeveer 30, 34 euro als het groot was zo en dat is dan te duur. Daarom heb ik ook zo'n flinke baak natuurlijk. Ja, ik kom er zelf nog niet naartoe. Maar dat is bij de timmerman hetzelfde. Daar zijn ook de kozijnen erop. En de inrichting heeft ze ook zelf gedaan. Ja. En die hobby is vissen. Nee, daar heb ik gewoon niks met. Oh, Ik kon slechts een lui aan de moer. Kent ze geen knappe folie aan de moer nagelen. De christen op zeik met. had ze wel spraakmakender zien als no met die vissen. Ik ben hem met de grens, maar ja. We moeten keuzes maken op zo'n dorpje en dan kunnen ze toch eerder die vissen uit dan een paar knappe folie aan de moer. Nou, over morgen gesproken, is dit een soort van Wall of Fame? Nee. De Wall of Fame? Nou, er zitten wel wat bekende jongens tussen, maar ja, nee, snaakjes, liefhebberij. Het heeft verder weinig betekenis. En wat is die relatie met Paul de Leeuw? Want ik zie Hij liegt erop, hè? Paul de Leeuw, hè? Dat is een Amerikaan, hij liegt er wel op. Ik ben niet de eerste die dat zit. Nee, nee. Dat is ook een alleen liefhebber toevallig. Weet je? Ja, Oké. dat is te gek op de man. Ja, ja. Dat is Paul de Leeuw in zijn slanke periode, hè? En is dat ook in de kapper, die man die helemaal vol zit met tatoeages? Ja, ook een bekende Amerikaan. Ik ben eigenlijk, ja, het meeste komt uit Amerika. Alles Amerikaans georiënteerde spullen. En waarom? Ja, het is te restaureren. Dat is veel meer kwaliteitelijk, veel hoger. Dus veel geliefder in de kappers vaak. En je kunt ze het restaureren. Dus daar zijn veel meer onderdelen van. De Europese markt is heel erg klein. En dan hebben ze het over de kapperstul en Ja, zo. dat is ja, eigenlijk alles. Je kunt alle onderdelen kopen, je kunt alles repareren. Dat is veel meer markt. En zo met auto's veel makkelijker. En dat is standard procedure hier in tas koffie. Ja, ja, dit is die benadering. Die zit ik bij hem op een rekening. Maar die zijn van Alex, dus die kost. Maar ik drink geen koffie. Wilt je dan nog een borreltje bieden, mogen we nog?
Dan gaan we dat ook nog fixen. Dan zit je gelijk vanzelf. Maar in Limburgers die zitten er nog altijd. Is dat ook Amerikaans, de borrel? Nou, ja, daar krijgen ze eigenlijk zelfs nog geen tas koffie. Dat zeggen ze vaak, want die zijn vaak op de Groningen weg te geven, die lui. Wat die Amerikanen? Ja, de Limburger is de gasvrijste, daar krijgen ze de meeste. Nou heb ik toch nog nooit van gehuurd van, wat is het, Ark Royaal? Dat is geschonken door een klant van mij ook. Dan kan je gewoon een keer terecht. Het is dan waar gek op Marcelino Leijsen in Schimmert. Is dat heel blij mee, zegt hij nu. Dat is een alternatieve geneeswijze, de man van Limburg. De geneest mensen met borrels of Ja, zo? dat is seizoen toch. Dat pakt dat en dan zegt hij, hup. Dat kan zoveel weer terecht. Alles wat ik scheef knip, kan terecht lullen. Dus dat is op zich. Dat is ook dat glaas van, nee, dat shotje. Proost. Ja, proost. Goh, wat een gastvrijheid. Maar de reactie Dat is ook een Alex. Nee, dank je. En die jongen moet werken. Oh, de drinkspel. Oh, wacht, dan moeten we wel even samen... Vindt ze het goed, Rudy, als ik het chique glas maken? Een toaster van dat op Is dat oké, Marcelino. Jo? Ja? Kijk wel. Pak zo een pistooltje, oké. Jo, kan je tegen een borrel vasthouden terwijl ze het werken is? Jazeker. Ja? Dat was het niet meer. Ja, proost, hè? Ja, gezondheid. Santé. Dan de mine. Ja, jong, kan ze hebben. Oh, dat kreeg ze horen op de borst, als dat nog niet is. Ja, dat is toch ideaal. En hier zijn we afzonder door Limburg. Ja. Geen Ausweis nodig niks. Nou ja, de Ausweis is onze auto. Oké. Er werd iedereen van weer Ja, gezien goed en in zo. die plekkers en die spullen. Van de vloed dat dat zo niet bezig is. En we hadden nog nooit, dat zeiden we nog tegen elkaar, we hadden nog nooit wat in Jaarbeek opgenomen. Nee. Dat is allerhand. Dat is even de mooiste dorpen van Limburg. Waarom? Ja, dat zeggen ze. Daarvoor ben ik hier gaan zitten. Want die best niet van heen. Ja, ik ben hier wel geboren. Ja. Maar ik heb een zaak op een andere locatie gehad en de man was heel enthousiast met zijn huur. Dus daar ben ik opgehuurd. Hé Jan! En daar ben ik hier komen zitten. Zien er nou veel mensen die speciaal hier naartoe komen vanwege het sfeertje? Nee, dit is mijn enige klant, dus ja goed. Hij is elke dag aan de beurt. Morgen zit ze er weer aan. En morgen dus weer een vierkante centimeter. Ik schuif zo langzaamaan op dat ik denk, nou is het goed. Hij houdt ze zo lang bij dat beurtje hier zo. En ja, niet te veel eraf zetten. Een man, het moet niet gek zijn, want hij moet voor het werk moet er wel nog representatief uitzien. Nou, dat Christus zo gaat. Ja. En hij heeft maar 6,50 bezig, dan moest het ook een beetje in de relatie door met zien. Dus hoe 6,50 betaalt Christus zo gaat. Betaalt gewoon 17 euro, Christus gewoon een fatsoenlijke knip. Nou, stel dat Joe Smeets zit bij een zuurloop en die zit van ik heb maar 2,50 bij me. Wat gebeurt er dan met hem? Nou, dat is de wenkbrauwen denk ik. Naast hoor of de wenkbrauwen. Nee, dat vind ik nu wel goed. Ik vind dit de beste van het team, eerlijk gezegd. Die krullen. Ja, hè? Dat is verdicht de grootste uitdaging. Ja, denk nee, ik, daar hè? doe ik niks aan. Ik vind het goed zo. Ik ben helemaal niet zo'n kijk hier wie ik zelf goed zeg, joh. Ik ben helemaal niet zo voor de kapper. Er moet zo'n kapper je keer 3 keer ver werken, maar voor de rest, nee, ik vind het goed. Natuur, joh. Die rauwheid doet dat mannen houden. Dat is weg, het is allemaal veel te netjes. Dat heb ik hier gelukkig niet zo op het dorp. Het wordt nog een beetje, geen nog wel, maar het zit toch altijd gepolijst, dat is niet goed, joh. En is het dan nu van mannen of vrouwen? Of Mannen, allebei? die vrouwen die mogen wel netjes, maar die mannen die moeten rauw, man. Die moeten zo uit de bus komen, hup. Dat is toch goed? Oké, Dus dus een- ja, nee, ik ja, probeer me een- tegenover te stellen dat ik zo wat wel in een berenvel hoe de grotkums Die geraakt kapper, en zo. ik ken eigenlijk zo, nee, ik vind het goed gewoon, hup. Doe die ding en is het goed. En het lukt, dus ja goed, ik ben tevreden, het lukt. Drukje lukt. En is Kijk eens het... hier, wat ik hier, maar dan moest het toch godverdomme werken in per. Is dat zo? Kijk hier. Mensen wat dat hebben metgemaakt. Ja, dat Dat ga is je ook het wat zo- geleden, Jalle. Nou, En wat duist er precies mee? Is dat alleen bij de materiaalreinigen, mensen... dat is een materiaalreinigen dat. Ik ben de hele dag aan het schroppen. Alles is bot, maar het is wel zuiver. Dus dat is belangrijk. Dit Het is is ook wel beter. een, is ook wel een ruig ding, hè? En hier, Schenk, Weer Shang. dat wordt de dorpsfiguur van Jarwijk. Dat is vorige week begraven helaas.
Een van mijn boegbeelden hier in de zaak. Dik Womming ook. Ja, dat kan je binnen elke dag even goeiedag zeggen, de man. Dat heb je nog gemist, dat is nog weer jammer. Dan maakt ze dat alleen toch waarschijnlijk ietsje te laat is. Met het nieuws. Ja, maar kijk, als we gedaan hadden, was Stig Seis in het begin, dan hadden we het nog gar niet over Schengen gehad. Ja, dat is ook wel, ja. Kijk, en nou Ja, wordt, wel, en dan had hij de goeie man waar we nu de borrel aan te danken hebben, Marceline, ja. Die had nou ook niet bliezen te kijken. Hoor, Nee, dat is al wel bliezen met. Dat komt vanavond trouwens. Dus als ze echt in de lollig gaat, dan moet je vanavond terugkomen om 6 uur. Om 6 uur, dan maakt hij de kachel aan. En waarom is dit zo leuk dan? Ja, dat is wat ze moet ze ervaren, de man. En dat is een natuurgenezer. Ja. Dus Ja, dat deed de praktijk. Manuele, alternatieve geneeswijze. het ook een baard. Nee, Geen heel baard. strak en heel verzorgd. Gepolijst dus. Ja, gepolijst. Ja. Oh, dat zou ze dan niet verwachten van zo'n... snor. Ganz dun snurken. Maar dat is wel, dat is de moeite waard om zo terug te komen. Kom dat redden, jongens. Op het schummert gewoon een keer langs. Ja. En dan zegt de heer, wil het gras blijven maken dat je wegkomt in de zaak. Oké. Maar mogen we nou op camera zeggen dat ze voor 2,50 de wenkbrauwen en de neusharen kunnen laten doen? Ja, dat zou kunnen. Maar ik neem alleen geen nieuwe klanten meer aan. Maar verder, ja, dat zou wel kennen. Heel strategisch. Ja. Nou ja, En je hebt er genoeg, dat is goed zo. Oké. Je kunt beter minder en dan de kwaliteit proberen een beetje op te krikken dan... hoe is die een bal nou geloot? Dat is op. Daar heb ik jullie achterover gekeken, Kiep. Ja? Echte ruwe kerels die doen dat? Nee, daar kan ze ook gewoon van genieten. Rustig aan nippen is eigenlijk ja, beter, maar dat kan je niet permitteren. Dat moet naar binnen. Ja. Oké. Volgens mij, Gezondheid. volgens mij rijdt een brommer in jou op. Dat lukt of niet, niet, ja. joh? Ja. Proost. Goed zo.